was gewoon steengoed. Ja. Ik kan niet anders zeggen. Het was gewoon echt Dankjewel. steengoed. De Phil B. Cocker Band. De vonken vlogen er weer af. Spike staat nog. Ja, het zou gewoon blijven staan, joh. Ja. Dan doen jullie er gewoon nog één. You are so beautiful to me. The Phil B. Cocker Band.